Heeft er wat verduurd in je joert? Ja, ik krijg tegen mijn geld praten en geld zei Henk Rechts, die had ik al de boel goed van elkaar. En Tony Brundel, daar waar ik wat van. En die baas? En mijn baas, ja, die mag eigenlijk wel nemen. Simon Siesling. Want dan ben ik mijn baan uit meer zeker, dus die wordt zitten. Oh. Ja. En dan neemt er genoeg om mij? Ik hoop het wel, ik denk het wel. Ja. Maar ik weet het niet. Maar werden we het er net in? Nou, dus hij zelf is net zo tevreden hoe de boel rent heeft. Dus ja, ze doen hun best. Ja. Maar als er net meer in zit, dan... Dan was het meestal even varen zien. Ja. Nou, het Tjipke zou best eens gelijk gaan kennen, maar alle 15 oren die zo'n ik winnen kennen. Maar die binnen wel ongeveer wegen, zeker bij zo'n prachtige topschool. Dan kan iedereen goed zeilen. Dan is het eigenlijk alleen maar belangrijk hoe kom je een beetje uit de start. Ik haal het jongen van de morgen bij de BNC-klasse. Met een beetje de boetekant van het wedstrijdveld horen. Del is het de gunstigste vlaagjes. Nou, dat zullen die skippers in die A-klasse zeker weten. En dan is het maar krek van hoe kom je uit de start en waar wint dan. Dus dat we volgen het Tjipke gewoon. Henk Rechts is Joert de winnaar in start. Als Cambuur dit seizoen klikt er goed uit als promovendus Arend Wisse de Boer, dan wordt het grif Europees voetbal. Goejoen, welkom vanuit Starem, welkom bij het Scootjesjournaal. Want, ik kan het alvast verklappen, de waard van een beetje zielt. Hier op de IJsselmaar. Oude sneun bij Hielpen, doe koert net trog in. Te volle wien, wien krijgt saus. Maar Joert stier, nou wat hier, 2, zo nou en dan een treien. En dus koert die eerste wedstrijd van de IFKS gewoon trog in. Gelukkig maar. En de winnaar, misschien wel de verrassende winnaar van de beetje Arend Wisse de Boer. Hij zit nou hier op de Batavier aan tafel. En bij hem zullen we het haar over die geweldige wedstrijd, hoe die voor hem verroen. En bij een man die werd het wat minder mooi gieën. Oud-kampioen Walter de Vries van Sleert. Mooi de goede verwachting. Hij zit ook aan tafel en hij vertelt zijn verhaal. Verder vanzelfs Klaas Jansma, maar nou eerst het wedstrijdverslag van Ilke Lok. Nou, en dan kan het los in Starem van de IFK's die het sneun dus net zielig hoort. En wij zeggen wat in de midden, de lijn, de matadoren een beetje. Maar je moest een kant uit. En dan mag je kiezen. Als je daarachterlangs, die gaat Robert de Jong. En zeker Heerskop komt er helemaal onder. En Jelle Tolsma zit er dan wat in de midden. Maar Tony Brundel en die komen goed uit. De Gele Tadema van Jestermar. En Henk Rechts en Sibo Siesling. Die gaan eier naar de dicta. Maar de ene draait wel een beetje jeder als de oren. Nou, de orenkant zei in. Daar keer ze Robert de Jong voor. En het lieke eerst wel goed te gaan. Maar letter zoek dat helemaal zien weer. En die man die al de orenkant uitgaan. Die wie een volle meer baas over de slagjes op dit maar. Want ja, dat ziet er een beetje in. Je moest de slagjes zien. Hey, Arend Wisse de Boer. Die Fox slaat nogal in. Die had de hele wedstrijd zijn slijn. Slaat al een beetje. Maar hij ziet wel mooi heug. En zo komt redelijk goed uit. Sterker, hij komt heel goed uit. Met dat ouderskip van Langwar. Werd Ulbers Zwager vroeger nog mee zield had. En werd die fjouwer kampioenskippen met Helle had. En letters zien zo'n Rink en Lammert. Ik nog een keer van Langwar. Ja, hij liep het eerst op de tonnen om te komen, diezelfde Arend de Boer. En dat is dus wel een verrassing, want de Jestermadders die komen er ik net meer om te pas. En verderop met de Siesling en rechts voorlopig ik Beliers Jan. En dan is dat een beetje sappeljend koeltje. Er komt Jelle Tolsma er nog al aan, die zie je het dichtste bij de dik. En die hier dus ik nog
al het meeste profijt daarvan. Maar ja, die mat achter de bakboord lezen de boer langs. En ja, dan kom je voorlopig net op dat eerste plakje te landen. Misschien zullen dat voor hem nog iets zitten kennen. Want het weer wel een beetje een koeltje van de oorpoep verzeld. Dus zul je wel aankomen kennen. Nou, man, vak even de bak. En dan achter Arend de Boer on. Zien hoe je verder gaat. Nou, daar komt Jester Mar dan on. Die bezieken een beetje de oorsluiting te krijgen. Dan komt Henk rechts daarachter. Ja, en die had wat de supporters, die lezen daar wat toeteren. Nou, en wat komt dan verder? Romke de Jong, show hem daar oer stuurboord aankomen. Die mat dus overal achterlangs. Ja, dan zit Sibo Siesling daar als achter Henk recht. Ja, dat is prima van Sibo Siesling, maar die had het onnota dreiggaan in de tarriering. Want het boer net. Nou, het boer joert wel aardig. Nou, en dan just het achterste veld al hier komen. Dat was nog een hele leuke wedstrijd in de rin van de midden. En die man moest al één voor één om de tonnen te komen. En daar zie je het zeker heerschap tussen. Hij kwam er wel wat uit in de wedstrijd. Hij zou uiteindelijk nog zonde worden. Maar favoriet zeker Heerskop. Die kwam net echt uit de startblokken. En dat weer van hem wel een beetje spietig vanzelf. Want dat je er wijzen willen, maar de no wijzen. Nou, hij er nou. Dit weer de beslissende loop. Nee, tweede keer nee, de heegste tonneta voor Arend de Boer. En hij hoorde goed zakje. Want Jelle Talsma leidt nogal wat leger. Dat betekent dat hij lang die heugte net had. En lang die heugte ik net horen ken. Komt wel goed om de tonnen. Maar dan zit er alweer wat meer meterskus tussen. En dan kan Arend Wisse de Boer eens even zien van wij hebben misschien wel een hele leuke midje. Nou, Jelle Talsma gaat om die tonnen voort. En dan komen de Jester Marders erachter aan. En dan is Sibo Siesling. Sibo Siesling is daar kwam. En showen we dan Henk rechts net meer. Ja, die showen wel, maar die vat hoe stuurboord. En die zal wel achter Sibo Siesling langsmatten. En dat is zo een prachtig gebeuren hier. En Sibo Siesling die stoot op naar een vierde plakje in deze wedstrijd. Achter de Jester Marders. Dat is een prima prestatie van de man. En dan komt de rest van het veld. Tony Brundel die zet in Romke de Jong aan de kant. En die komt dan als Seisdombeton en die begint te zieken. En ik zei al, als Sander komt dan zeker Heerskop terug. En die beziekt de aansluiting te krijgen. Maar dat is hier nog net het geval. Want dan moet er al een peer passeren vanzelfs. Nou, Aard de Boer, weg voorop, bloed voorop. Elke keer die heugde tonnen, dat is goed. En Jelle Talsma daarachter. Zie het ik mooi op plakje. Maar die man die er ik net zo volle mee voor. Want er zie het maar één slag in Huldiet. En dat wie het dan. Henk rechts in ien zoals treden. Ja, Sibo Siesling en de Jester Marders die hebben bij die tonnen zit de klingen dat ze er net meer uitkomen. En Henk rechts die scoot dus terug. En deze man, die Jester Marders, die scoot zelf naar een vierde plakje te. En dan had Tony Brundel, die komt daar mooi bij. Die komt in de kopgroep te landen eigenlijk. En achterin is het al je drama. Je met een eeltje, een strafrondje, meisje. En het kan maar krek van Robert de Jong. En een soer nog op een raderhoek botsen kennen. Dat wie al je ja, net lekker. Hier zit het ik dan zo lekker. Dan komt er in tussen terug de jonge Rijn. En dan met de raderhoek zitten van ho. En hier de protestvlag al in de soer ik ga kennen. Nou, dan met Erik Jonker ik een rondje meisje. En dan komen de laatste man eraan. Walter Friers en Freddy van der Heijden. En Kees van der Kooi. En die zullen in de rin van de wedstrijd laatste bedoelen. Maar highlight voorop. Arend de Boer. Waar kampioen met de Oeral Thuis in de beide voorgaande zaken. En nee, net met de Oeral Thuis. Maar ik zeg, dat is het skip wat Ulbe Zwager nou kocht had en mij in de C-klasse zielt. En nou moet er ineens mijn oorskip zielen. En dat gaat hem heel goed oud. Nou, Sibo Siesling schoot weer een plakje naar voren ten koste van Henk rechts. Het bleef wel wat spannend in die voorhoede. Al zie je de eerste beiden er een beetje uit. Met de oren die zie je lekker wat te klingen met elkaar. En dan komt Tony Brundel, daar ik al de Jester Marders voorbij. En dat impliceert dat kampioen van vorig hier, Tony Brundel, dat die mooi weer in een plakje in de voorhoede zit. En dan zit er bleed op het helmhoutje, want dan kennen dat via de redden. En de Jester Marders komen daar dus achteraan. Dat is de kopgroep. Nou, je werd dat geklingem in de achterhoede. Hult iets van die meesten die oer stuurboord komen. En dan net een goed plakje vinden kennen. En dan moet je Njonkenelkoor al je weer op reis mee Vaderwien naar de laatste tonnen naar beneden. En dan weer omhoog het weer een keer proberen. Maar ze rekken steeds meer achterop. En dat betekent dat ze minder hun nog hier. Singeliers, die had dan protest in hem van de Eelkje. Maar deze man die slaat op dek. Die wie de absolute winnaar van Joert.
Arend Wisse de Boer met zijn man net eerst een volle meesken aan boord. Een lekker mooi zielen en dan een prachtige overwinning. En daar is ze verschrikkelijk blij mee. Maar dat zal Arend zelf wel vertellen. De uitslag bij Starem. Eerste dus Arend Wisse de Boer, maar de twee gebroeders. Dan de jonge Jan van Jelle Tosma. Tred Sibo Siesling van Henk Rechts. En vierde dus nog Tom Brundel. Ik ga er even gauw terug in. Even een peer eruit hellen. We pakken het weer op bij de nummer Tredje. Freddy van der Heijden. Dan Jeroen de Vos. 14e Robert de Jong. En Hildol onderongen Walter de Vries. Nou ja, heren, welkom. Hier op debatten 4, de nummer 1 en de nummer lijst. Dan mat ik even beginnen met de nummer 1. Want Arend, waar ha je hem Joert de winst pakt? Uit de start. Hè? Wij zijn starten we in een middelmatige start. Ja, helemaal een goeie. Wij werden wat... zelf ben oud van Walter. Nou, die koers wat opdrukken, zeg maar. Nou, wij gingen draaien voor ons langs. Wij moesten het jaar moeten trotshielen naar de wal. En we draaien en we krijgen mooi en weg. Is het dan geluk? Dat weer op dat start even geluk. Dat lijkt wel een strook win, alleen ja, die pikten wij op en fut. Dat weer geluk. Ja, maar ja, de winnaar heeft altijd gelijk nou. Ja, zo kan ze het ook zeggen. Maar Nou, het staat er heel mooi bij. Ja. Dus het skip moet er ook op reageren. Ja, zeker. Dat is zo die, het levend vakje een beetje. Ja, maar... dat is de nieuwe trend. Hè. Bij Douwe Visser is het levend zeil een beetje. Dus, ja. Nou, de zeilmaker had ooit wel eens in mijn zijn van een visje tot ik zou voor te komen. Nou, dus, ja. Maar alle favorieten, Klaas, zit ik een beetje farine, hè? Ja, maar wij toch wel een paar. Ze hebben altijd wat achterin. En ja, Robert de Jong wordt ook wel een beetje meer voor. En Jelle Talsma net de Viet, die begon heel matig. Die kreeg die wienbaan. Ja. En die ging zelf van zo'n plek die warm naar een tweede. Dus dat is dan... Die kreeg nog beter zus inderdaad daarboven. Ja, maar Jelle Talsma, hij bezocht echt van alles. Maar het slagen maar kreeg net, hè? Nee, want zo wij Jelle kon wat harder, denk ik, maar wij konden wat heger. Bepaalde momenten. Nou, en dan kan je het voldoen. Dan met hij een keer achteruit, dan ben je een keer maar mooi eruit. Ja, dan valt het hem ook natuurlijk om erbij te komen. Maar je moet nou dekken kennen, wist je? Ja. De één favoriet, zeker Heerschop, is een van de favorieten. Het Jood ik Maai van het Hutste Zielt. Is helemaal van achteruit uit. Van zeg maar een veertje in de plakken die helemaal opzielt naar Zonde. Dus die had geweldig zielt, maar heel waardeloos eerste slag maken. Ja. Nou hebben we het Joegij-verhaal van Arend Hoorn. Nou Walter, als oud-kampioen, hoe is het nou mogelijk? Ja, hoe is het mogelijk? Ja, soms zit het mooi, soms zit het in. Hè? Ja, dat is. En wij dachten dat de wie meer uit zee komen zo. Hè? Maar dat wie dus net zo. Ja. Nou, je bent verder achter Arend Wisse langs. Ben wij op Stuurborg een hele lange slag. En dan weer nog een ploegje. En dat ploegje dat kwam ik als de achterste om het toch nog in. Maar heet Angelique al in de gaten zo van, oh jongens, dit is uw door net? Nou, dan wordt het gewoon zwier. Het wordt moeilijk om fruit te proberen te verrotten, maar dat slag je het net. Nee. Maar dan is zo'n eerste slag, dat kan je aan boord haast net zien, in Rome met die wien. Ja. En dus kom je hartstikke beroerd uit. Maar gewoon een steek of zij zo'n skip en die dalgen die slag door. Dat wie de foute slag, dat kan je niks aan doen, maar dit was dat. Nou, okay, dus eigenlijk kerst het dan wel weer omdraaien. We hebben wat naar voren zielden, we hebben wat achteruit zielden, maar je met machine om dat ploegje zeg maar, dat kwam bijna net bij wij. Nou, wij hebben een paar keer al waarin je inhalen en een oren huis waarin en je blueberry ton, dat hebben ze ook wel in het wedstrijdverslag, dat je zo'n traaien dik om die tonnen mutten en dan krijg wij voorlangs. Dus je hebt al heel veel werk om bij te bloemen. Ja, het zit bij elkaar. En hier weer terug die geweldige duels, het is natuurlijk prachtig, maar er is ook een theorie. Laat ze maar gaan en pak ze haast maar weg in dat kruisrek en maar net bij die ton te komen. Nooit een duel omgaan, dat zou je toch wel eens dan? Nou, dat zeggen ze dan wel eens. Laat die maar gaan en zie maar hoe jouw plak in de wedstrijd is. Maar je gaat de strijd al in. Nou, soms wel, ja. Maar niet altijd. Nou, heel vaak, joh. Het ziet dus net... Heeft ik nou een rondje draait? Nee. Maar je moet niet een ingekreeg zo wie dat loofje zou. Ja, dat wie een loefduel met jonge Rijn, wie dat. Ja. En toen hij wie dus boord aan boord, dus wij gingen jongen maar rond. En toen raakten de singlier en nog een, die ziet hem vrij tegen elkaar geworden. Dus toen raakten wij wat vreemd in de verzirkeling. Zeg maar. Nou, toen moesten we onder terug zien. Maar we hadden die theorie van Klaas, hè? Nooit het duel ziekje, hè? Van, dat is de Luke die dus niks van hoorn. Nee, net altijd, hè. Met ook wel wat eigen wie, dat kon ik net van gehoord. Maar als resultaat, dat is als allerlaatste eindigst. Ja, je wordt niet... nee, maar ja... Je ziet het er net in. Nee. Aan het wissen, ja, want er zijn favorieten. Er zijn altijd favorieten. Tom Brundle bij Leaks of Talsma. Jij staat ook bij de favorieten?
Nee. Ach man. Wel nee. Vaak een kampioen was met de oude zeugels. Zo deze man of wat. Nee, maar dat is een kampioenskoetsje. Ja, Het waren de beste in lang waren. Al gek geloof. Wij, de doelstelling is handhaven dit hier. Ja, Handhaven. En dan, Wat hebben ze vaak, Jet? Ja. En dan zien we jou uit de weekend wel wat we bijstellen moeten. Nou, de doelstelling. Ja, maar Klaas, Arend, is dat een favoriet nou in één keer? Geweldig. En hij moet vereniging oppassen dat er net een goed zielt. Want dan pakken ze met skip uit. Want zo in Langbaar zitten ze met zulke eigen van wat gebeurt er nou? Wat doet die man dat geweldig? Want het stiet er prachtig bij. Wie je het net samengelokt. Dat zei ze toch nog wel even, zou wat verzeggen. Ja, wij van tevoren, wij met inzielen op een gegeven moment zag ik in mijn bemanning van, ik zou niet weten hoe het hoort met. Het roer los en ik zou het net weten. Ik zou nou ja, waar de wedstrijd begon die wien wat aan te gaan. En dan werd het wel werken om erbij te blijven zitten. Hè. De liere man die krijgt een druk en of iedereen eigenlijk. En dan verhoort het wel aan boord. Maar met inzielen nou, heb ik echt zo van, ik zou het net weten hoe het was. Je hebt het perfect van me komen. Ja, ik zou het net weten. Dan had het op, ne? Ja, maar daar is natuurlijk een mooi scootje, hè? Een kampioenskoetsje, de twee gebroeders. Ja, Misschien mag ik dat nou even zeggen wat dan prachtig is. Dat wij het even heen, dat oude Ulbe zwagen voorop. Oude Jan Sietema erachter, 1 en 2. Dat weer dus Arend Wester de Boreale Tals. Maar dus in één klap winnen we 52 jaar waarom in de tijd. Dat zeggen we weer bij Staveren. Ja. En wat zeg ik? 62 jaar waarom in de tijd. Ja. Dus dat is en dan is de enige van die fjouwer die daarbij wie. Ja, natuurlijk. Want ik ben... ik ben 64. Maar goed, maar dat is wel een herkenbare beeld. Maar dat vond ik zo mooi. ja. Die oude scheppen, die oude glorie. Doe voorop, nou wij voorop. Ja, dat was mooi. Ja, maar het is wel het oude langwater scootje vanzelf. En gewoon steeds ook wel, het is een beetje een zinnig scootje, hè? Het is Holland of stilstaan. Ja. Nou, je hoort weer Holland, maar het kan me wel helemaal stilstaan werden. Of heeft het ook met de skippers te krijgen? Want er zijn niks skippers, bijvoorbeeld Arne Tjerkster, die kon net aan de praat krijgen. Nou, dat weet ik niet, maar die... En dan krijgt ze nog een leak aan de praat. Ja, maar misschien doen wij het los. Nou, we zullen wij wel op morgen manier met dat schip. Misschien dat het schip op de Noorden, weet ik niet. Moest je voorstellen, dus Ringswager, kampioen in West, Lammertswager, het is het zwagerscootje. Ja. Dan ben er een heel laag toch wel betoefde scheppers, die kennen er niks mee. De wanhopig, 13e, 14e in het klassement. En nou, Ja, maar waar ben ik wel wanhopig geweest op dit schip? hoe nou? Nou, maar op Langwaardshout met de eerbring van het seizoen dan. Hè, de sneeuw ging het hartstikke best. Maar de sneeuw, toen kon er helemaal niks mee. Nou, dan wie het echt 102 punten achter, bij wie spreken. En daar heb je ja, maar het week smarig van onder net. Hoe weet Nee, maar toen nog net. Maar nagelang met trainen, maar toen waren ze, dat wisten we net. Maar toen werd er extreem smarig aan de onderkant. En toen word ik ermee dus. Maar ja, dat... Zet er buiten onder. Maar dat schip is wel zinnig inderdaad. En was het ook net een goed want zelfs, want Langwaar in de SKS, die vielen nog maar uit de street. Als het te goed was, dan wilden ze hem weer waarom, hè? Ja, dat scheelt wel. Is het voor Ian hier? Wij hebben voorlopig voor Ian hier, ja. Oké. Ja. Ik wil nog eventjes naar Walter. Want Walter, daar heeft natuurlijk de zesde wel wat te lightje, maar dan viel hij natuurlijk jip ongelukkig. Jazeker. Dan had ik wel heel wat verdwamen om meer aan boord te krijgen. Ja, we kunnen het net alleen nog maar winnen. Wij zijn we wel een crazy kerel in dit. Ja, dat maar trekken ze een beetje bij. Dat doen we speciaal voor de vrouw. En het nano op een holle. Maar dit maakt natuurlijk, het broert in die zelfs vanzelf om mooie vorms te nemen daarin heen. Ja, natuurlijk. Maar dat doe ik. Ben ik van overtuigd. We hebben een hele goede groep. Ja. Maar ik heb morgen even zien wat eerder het wetter op en dan... Maar het is net helemaal eerlijk dat daar de inhaalwedstrijd nee, zield werd. dat ik liever net aan. Nee, want dus, dan op IJsselmar wordt er giet er roer, dat is voor hem gunstig. Ja. En wordt het daar voor Tony Brundel is het hartstikke gunstig om daar te dienen. Hoe is dat regelen? Ja, ik weet niet hoe het regelen is, maar de tweede wedstrijd, of de inhaalwedstrijd, wordt op Heesield. Ja. Wij gingen hem liever op Isselmar gaan, maar ja, dat is... En op Lemmer, no? Op Lemmer, ik best ken. Nou, laten we even hier wat Nostradamus daarvan zei. Want morgen in Heeg, dus 2 wedstrijden. De wedstrijd van Oude Sneun bij Hielpen, die wordt dan inhellen. Ja, wat kunnen we morgen verwachten, Ilke Lok? Morgen zielt de IFK's op de Hegemermar. Daar had de SK's ik al 2 dagen zitten, maar dan zullen ze van wat zijn. Maar eigenlijk is die mar net van wat zijn, want dan moet je de rakken door de mijn een heulijn varen om daar te komen. En Heeg leidt volle dichter bij die mar. Maar ja, er zit maar één restrictie op. Heeg leidt er eigenlijk te dichtbij. Want als de wind van Heeg komt, oh jeetje, wat die skippers dan net beleven, dan kom je zo op het toon aan zielen en ineens ligt je de zijskipsling onder. Malk in de wind heet dat.
Maar morgen op Heeg ik nog 2 wedstrijden voor de IFK's, omdat die van Hielpen die wordt inhalen. Nou, dan kan je precies zien wat er onder Heeg van Wienwijk komt. Tenzij het gewoon weer Zuidwestenwien is. Nou ja, dat kan ik vertellen waar de Wienwijk komt. Want het is morgen 24 graden. Dat eerst Wien krijgt treien en die komt dan uit het noordwesten. Van Heegau. Het zei mij niks, maar is dat Malk in de noemenswaardig? Dat is moeilijke ziel. Moeilijk Ja. ziel? Ja. Deze man kan de barst maar nat maken. Ja? Dit wordt vannacht kwaad sliepen, lang dromen, nachtmerries van vreselijke wind. Nee, want ja, dus is dus, dus je zou krijgt van het is misschien wel net eerlijk. 2 keer inhalen. Dat vies toch ook? Oh, ja, ik heel langer op het Iselmaar zielt. Ja. Ik denk dat het schip van u beter wil op Iselmaar. Maar die verwalter denk ik, weet ik wel zeker eigenlijk. Ja. Hè, als op minder diepwetter. Want die is nog wel, ik net echt, maar ja, ik geloof dat we er heeks onder als je al waai. Ja, nou, en Arend Wisse die zei van, ik hoop middenmoord of Hoornhaven in de zuiden. Ja, Wat was het ook, Walter? Want ook, Ja, maar hier natuurlijk je verwacht je er wat meer van. Hè? Ja. Wij hebben maar redelijk. nou, voortstrepen dit. Ja, voortstrepen en gewoon vrees ervoor en hopen Een dat oud kampioen, hè? Een oud kampioen Ja. natuurlijk, zeker. Dus je hebt natuurlijk wel, dat was je net van Nou, mij je van. meester op man van een hecht van het Sjerke. Ja, maar hoe zit dat eigenlijk? Want vorig jaar weer natuurlijk die imploderende mest. Ja. Is dat al jij weer helemaal... Ja, daar hebben we de hele winter. winter hebben we mee bezig geweest met de bemanning en alles. Om het, we hebben hem zelf van gedeeld. En hij wil niet met rollen mee te maken. Maar wij hebben zelf wel laken en die. Om de prijs wat te sparen is. Want die mes koken die ik helemaal krom. Dus dat heb ik al in de winter. Hebben we dat in Lauwert bij de Losman. Dubbele verstaging erop. Dubbele vertraging, wat meer zekerheid. Hè? Want je bent het al... Je wordt net een tweede keer. Nee, absoluut niet. En vooral je meesken die aan boord hebben, daar ben je wies mooi. Natuurlijk. En het is het belangrijkste dat je bij ons liekevolle meeken heel van boord komen dan je erop gaan binnen. No? Zo is dat. Heren, tierentank van je komst naar de Bata 4. Morgen we zullen zien 2 wedstrijden dus in Heeg. Morgen is er vanzelfs ook weer een scootjesjournaal. Ik zou zeggen, ontaan, ontmoen, dag.